Ik was dus pas in de Biesbos en daar zag ik verschillende soorten libellen. De platbuik, prachtig fonkelende libellen. Zijn achterlijf fonkelt. Het is eigenlijk een zij, het is een vrouwtje. Ze is geel. Ook geel is deze gewone oeverlibel. Dus het is ook een vrouwtje. Want de mannetjes van deze libellen zijn blauw. Ze hebben een blauw lijf. Ik zag ook deze bruine korenbout. Ja, dat had ik al opgezocht. Dit is het vrouwtje van de bruine korenbout. Ze is niet geel, maar bruin met een zwarte streep op het lijf. En toen dacht ik dat deze blauwe libel ook een gewone oeverlibel was. Maar dat is het niet. Ik werd gecorrigeerd. Dit is het mannetje van de bruine korenbout. Ja, het mannetje van de bruine korenbout is dus niet bruin, maar blauw. Vrijwel egaal blauw. Zo herken je dus de bruine korenbout aan de kleur van zijn lijf. Het is een grote libel. Maar hij heeft een iets korter lijf dan bijvoorbeeld de gewone oeverlibel. Het is vrij plat, breed, maar het vrouwtje heeft dus die zwarte streep op het bovenlijf. En het mannetje is egaal blauw. Prachtige libel om die te zien.